We staan hier na de wedstrijd Moeskroen-Pervé Antwerp. Die verliezen we met 1-0 op wat ik mag zeggen toch een frustrerende manier. De eerste helft geen probleem, de tweede helft kruipt er plots iets in de ploeg waardoor het echt niet meer lukt. Ja, ik denk we beginnen heel goed in de wedstrijd. Zoals gezegd, de eerste helft hebben we de wedstrijd volledig onder controle. Spelen we toch redelijk goede voetbal en creëren we de kansen. Dus. En dan is het spijtig dat we toch niet met een voorsprong de rust kunnen ingaan. Maar dan zeg je, kom, we doen zo verder. Proberen de wedstrijd onder controle te houden en blijven verder doen. En zo op een lullige manier komt dan die goal tegen het doelpunt. En dan komen we niet meer in ons spel toe. Ik denk dat we een beetje misschien tempo iets te laag komen. Stom balverlies vaak, waardoor we niet in ons ritme komen. En niet dat Moeskroen nog gevaarlijk geweest is, maar we hebben zelf niks meer gecreëerd. En is het zeer spijtig dat je hier eigenlijk 3 punten verliest, die je, denk ik, gezien de eerste helft eigenlijk nooit zou mogen verliezen. Ja, toen we 2 weken geleden vooruit blikten naar het drieluik geel, Eupen, Moeskroen per UE, hadden we waarschijnlijk meer verwacht. Jij ook, denk ik, maar het is een 2-9 geworden. Dat is wel een bittere conclusie. Ja, zeker. Dat is de realiteit. Het is 2-9. Dat is te weinig voor ons. En, we moeten, de volgende wedstrijd is donderdag al. Dat is misschien een voordeel dat we direct terug een wedstrijd voor ons hebben waar we het kunnen rechtzetten. En, het is een moeilijke verplaatsing, maar nu moeten we zoals elke week voor de 3 punten gaan. En, hopelijk leren we uit onze fouten en kunnen we terug aankloppen met een overwinning. Want nu moeten we toch gezien dat we proberen een reeks neer te zetten van de 4-5 wedstrijden waar we toch de nodige punten halen. Ja, deze wedstrijden, Eupen, Geel en Moeskroen per wezen, wel zeer leerrijk geweest, denk ik. Toch ook op aanvallend gebied. Ja, wat je moet doen om door een muur te geraken? Ja, zeker en vast. Ik denk met zulke dingen dat we verwacht hebben op voorhand. Dat we wisten dat we zeker tegen Geel, tegen kleine ploegen thuis, dat moeilijk ging zijn. Maar zoals je vandaag ziet, de ware mogelijkheid om te voetballen, de ruimte was er. En die hebben we zeker als de eerste helft heel goed benut. We merken dat het scoren wat moeilijker gaat, toch krijgen we dat doelpuntje tegen. Moeten we niet panikeren, want nog vrij vroeg is in de tweede helft. Maar we geraken niet meer in ons spel. En dan moeten we kunnen blijven zeggen, we moeten ervan leren, maar het is zo. En, we moeten terug aankopen. Nu moeten we winnen in 2 weken. Moeten we thuis winnen zondag. Dus sowieso een 6-6 halen.